Goedenavond. Goedenavond. Afgelopen maandag was mijn vader jarig. Dankjewel. Ik moet zeggen, afgelopen maandag was mijn vader zijn geboortedatum. Want hij is helaas niet meer. Dus afgelopen maandag ging ik bidden. God, alsjeblieft. Kan u alsjeblieft mijn vader 5 minuten missen? 5 minuten, God. Ik wil met mijn vader. Ik wil met hem lachen. Ik wil met hem praten. Ik wil goed afscheid van hem nemen. En ik wil zelf. Ik zou zelfs met hem willen dansen. Ja. God zei tegen mij. Weet je, dat ga ik doen. Je krijgt eenmalig 5 minuten met je vader. Ja. Dus, dames en heren, mag ik een hartelijk applaus voor mijn vader? Alsjeblieft, mag ik een hartelijk applaus? Kom maar. Hallo, dit is mijn vader. Hi. Mijn vader, kom hier. Hey, dat is mijn vader. Dit is publiek. Night shift, kom maar. Wacht, sorry hoor. Papa, kom maar zitten, tata. Heb je? Papa, je zit. Tata, je zit. Wacht. Tata, wil je Red Bull? Red Bull geeft vleugels. Ja, flauw. Dat is flauw. Maar nu serieus, Tata, Je bent een mooie engel. Ja, echt. Tata, ik hoorde van iedereen dat je er mooi bij lag. Ja. Ik volgde alles vanaf een afstand. Je weet me, je kent me. Ik kan nooit mijn laatste beeld, laatste herinnering van jou kan nooit zijn. Jou liggend in een doodkist. Nee, sorry. Weet je, mijn laatste herinnering van jou, dat weet je toch? Weet je ons laatste herinnering? Ja, toch? Zal ik het vertellen? Mijn laatste herinnering van mijn vader, dat was op Curaçao. Hij bracht me naar Hato, naar vliegveld Curaçao. Ik moest mijn vliegtuig terughalen om naar Nederland te gaan. En Tata, weet je, toen was je zo stil. Je wist het, hè? Achteraf denk ik dat jij onbewust afscheid aan het nemen was. Echt bizar. Je wist gewoon. Kijk, sinds jouw dood is heel veel veranderd in mijn leven. Zoals positief als negatief. Kijk, ik ga alleen maar hebben over positieve dingen, want we hebben niet zoveel tijd meer. Ten eerste, jouw dood is veroorzaakt. Nee, wacht. Jouw dood is niet veroorzaakt door een moordenaar. Nee. Jouw dood is veroorzaakt door een mens die fouten heeft gemaakt. Door hem zo te gaan zien, kon ik hem vergeven. En verder gaan met mijn leven. Ik heb geleerd om niemand meer te oordelen. Want Tata, iedereen heeft een verhaal. Iedereen heeft een rugzak. Weet je, ik heb geen Facebook, ik heb geen WhatsApp, ik heb geen Instagram. Want persoonlijk vind ik dat te nep. Ik wil zoals jouw leven gewoon met mensen willen praten. Kijk, zoals nu, zoals wij met elkaar praten. Zoals wij kunnen elkaar in ogen kijken. Weet je, ik weiger om als iemand mij vraagt, hey, hoe gaat het met jou? Ga ik een droevig gezicht sturen via WhatsApp. Weet je, dat doe ik niet. Ja. Oh ja, dit is grappig. Mama heeft een nieuwe vriend. Ja, je weet het. Ja. Ik moet aan wennen, maar hij houdt nog steeds van je, weet je. Maar mama heeft een nieuwe vriend, maar gek genoeg, hij heet Oswin. Maar gek genoeg, weet je, zie ik heel veel van hem en jou. Hij is een hele rustige man. Maar altijd als ik op Curaçao ben, zegt hij hem, Oswin, ren voor je leven nu je nog kan. Maar ik zeg je eerlijk, Tate, ik zeg je eerlijk. Weet je, als ik 10 dagen op Curaçao ben, word ik helemaal gek van mama, helemaal gek. Hoe kon jij, en dan moet je me echt tegen mij nu zeggen, 45 jaar getrouwd met mijn moeder zijn? Weet je, vertel mij, wat is jouw geheim? Ja, het is, maar eerlijk, ik heb mama laatst gesproken en ze zei tegen mij, weet je Arshel, jouw vader is meer dan een man voor mij. En daar ben ik dankbaar voor, weet je. Ik ben jou heel dankbaar voor. Je gaf mijn moeder heel veel liefde. En Tata, ik mis je. Weet je, iedereen mis je. Ik mis je elke dag. Ik ben blij jou om te zien. Blij om met jou te praten nu. We hebben nog 1,5 minuut. Ik ga iets met jou doen nu. Ik ga met jou dansen. Ik heb net een band gevraagd om een nummer te spelen. Ik wil dat je zo meteen op het podium komt. En dan gaan we terug in de tijd. Ik zit op het balkon, jij komt van je werk. Ik ben 6 jaar. Kom je van je werk en radio speelt. En ik ga op je voeten staan. Ik ben onschuldig, ik ken niks van de wereld. Ik weet helemaal niks. Ik ga op je voeten staan. En dan gaan we dansen. Kan jij, wil jij mij het gevoel geven van hoe moeilijk het gaat worden voor mij in het leven. Als ik ouder word, dat altijd goed komt. Als ik met jou dans, kan je mij het gevoel geven, Tata? Kan je me vasthouden en zeggen, Arshel, wat ook gebeurt, ga door, ga door. Wil je met me dansen? En daarna stap ik van je voeten weg, af. Dan ga ik zitten. En als ik daarheen loop, dan mag je wegvliegen. Ik ga niet kijken hoe je wegvliegt. Ja? Wil je dat doen? Kom maar. Kom maar. Mogen we... Kan ik? Ja? Ik ga naar jou kijken. Before I've removed all the innocence, my father will lift me high and dance with my mother.